Treien van de initiatiefnemers zitten van een mooi een bakje koffie in het café na te genieten van het succes van Just de Jong. Het enthousiasme van het dorpsbewoners voor haar plan wie zo groot dat ze er haast net van slipt ha. Fantastisch, ja fantastisch. Daarna zijn we alle hier naar het café gaan. Het was hier echt helemaal bomvol. En er kon je niet meer bij, maar er was een sfeer fantastisch. Onderneemster Romy van den Berg had het café jeder al voor een zacht prijs gekocht. Om vaart te komen dat oren er maar om de haal gingen. De initiatiefnemers hopen de komende weken maar de deelnemers van de coöperatie €180.000 bij elkaar te brengen om het café oer te nemen. De verbouwing begint in Kwartenal. Wat wij vragen haar is een eetcafé, een bruin café, een gezellig café, een prachtige cafetaria erbij. Dat het een eetgelegenheid wordt, maar ook voor een gezellig bakje koffie. En een dorpsfeestje, maar dat we echt maar nog steeds kennen van jongens, dit is de huiskamer van Verwoerd, waar we zijn binnen. Het café draait aast net op vrijwilligers, maar mij nog een te fijn uitbater. Om een onttrekkelijk rendement mogelijk te maken, wordt de hierprijs leeghouden. Enthousiasme en inzet stiet voorop. Er zijn belangstellenden. En er kunnen natuurlijk nog wat meer belangstellenden bij, maar er zijn leuke gesprekken geweest en dat is even afwachten zien. Het ploegje verweters dat bij het café stiet te praten, zocht het wel zitten. De plannen ben goed. Ja, absoluut. Ik hoop dat het er ook is. Dus dat ligt er wel een beetje op. Doe je zelf mee? Dat maakt nou een prachtige serie. Ik drink wel mooi.